In de vakantie maakt groep 8 op jacht naar je boekentas. En dat is nog net zo makkelijk. Maar eerst is het tijd voor check! Check, shock en ontdek! Zo. Mooi hè? Dit is nou mijn oude boekentas. Die ik alle dagen mee naar de middelbare school. Hij is nou leeg, want ja, ik moest zelfs alle boeken weer inleveren. Weet je hem dat er soms dagen bij binnen dat je wel 5 tot 6 kilo boeken meenemen moet? En dat is ongeveer lieke zwier als, let op, 1. Hoppakee. 2. En 3 van deze zin. En de meeste van hem hebben zelfs de tas gewoon nonchalant over het schouder heen. Maar ja, dat is hartstikke zwier. En dat kan met deze tas ik net. Want deze tas is lang zo hip niet meer. Aliet is aanzet op het Dockinga College in Dokkum om te zien wat je hem alletje te wachten zit, behalve dan die nieuwe boekentas. Vertellen ze in de Westereen dat ze al klaar binnen voor het afscheid van de basisscholen. En op een Bennenberg in de Pijn praten ze en werken ze over het definitieve afscheid. De deal. Dat aanzend, want ja, het is A4 in de allerlaatste check van dit squallen hier. Woehoe! Stadion Tialf is het stadion van Nederland en jij bij de besten van de wereld. Tialf had een topsportstatus en daarom worden er grote kampioenschappen rijden, like als E- en WK's. Maar er zou nou wel eens verroring in komen kennen. Het Reetriedersboen KNSB en het Nationaal Olympisch Comité jou mogelijk de topsportstatus van 2016 aan een nij te bouwen stadion in Almere. Dat stadion zou volle moderner en dwarsemer wezen. Een soort mensen binnen het er net mee eens, om Tialf al van ouds een van de belangrijkste reetriedbanen van de wereld is. En reetrieders er graag komen, door de goeie sfeer. In augustus maakt het de KNSB bekend voor hokker stadion het kiest. Het liep het nou eindelijk wat beter te worden. Maar de mannen maaien weer vjesten te kort. Gewoonweg is het zo'n 9 graden, wilst het nou de meeste dagen maar 10 graden is. Van groep 7 van basisschool De Twirre in Oertrup beschut het koude waar dat haar squalreisje uitsteld is. Ze zouden eens aan de weekend 2 dagen naar een camping in Bakkeveen. Om er een soort boetenactiviteiten binnen, koe het nou net teruggaan. We zoen natuurlijk op squalreisje, dus eigenlijk net zo leuk. Ja, want ik hier natuurlijk eigenlijk lekker op squalreisje, want dan zoen we nou gewoon lekker boetenbjatje of iets anders leuks doen en nou zitten we te rekken hier. Nou maar hoop je dat het gauw simmer wordt en bloedt, zodat het weer 1 juni wol op kamp kan. Proefkes dwam mooi wetter. En sa boetsje wij van alles leren over wetter. Dat kan in het Waterwonderlab in het Fries Natuurmuseum, dat Aroene Vreed Iepene is. Het Wettertechnologisch Centrum Wetses en het Fries Natuurmuseum hadden dit wetterproject together opzet. Ze vinden dat meer ben letter werk hamatten in een wettertechnologie, want wetter is heel belangrijk. Zeker in uw provincie, want in Friesland vindt er soort marren en fjetten. Kom het squallier zal het museum together met Wetses en een wetteruniversiteit iepenen. Voor ben die het echt interesse ha en nog meer leren willen over wetter. Afscheid nemen van de basisscholen is soms best wel dreig. Want hoe wist Thomas net wat hij al je te wachten zit na de grote vakantie? Ik zit het meeste mee, meester, mijn maten en mijn juf en meester. Je krijgt heel tijd hetzelfde en daar krijg je kijkkunde en natuurkunde. Ja, daar heb ik wel zin in, maar ik vind het echt heel spannend. Want ja, dan komt er op de eerste dag en dan wist nog net alles een beetje hoe dat maten staat. Alles is hozer en zo. Elke 20 minuten gaat naar een oren leraar en zo. Daar krijg je meer in elk klas een oorvak. Maar de boeken kaften en nou ja, maar wel een paar dingen anders kaffen om nog goed voor de grote squallen te wijzen. Een squallentas, een agenda, een pen en ja. Ik weet het nog goed, hè. Mijn eerste squallendag als brugpieper. Ik hier de bots in al, maar het werd heel spannend. Want alles zou oorsweren als dat ik wend weer. Aliet haar herinneringen zullen ik wel boven komen, want ze is van de morgen iedere betijd van huis gegaan om 1 dag in de brugklasse voor u mij te maken. Nou,
Inderdaad, Reinoud. Het is hier en betiert. Het is namelijk kwartier over zo'n maas. En ik ben hier in de Westerrijn bij Marielle, omdat ik een dag met mij herinner mij op de middelbare squallen. Maar ik had helaas net een heel soort tijd om te praten, want om 8 uur moet zij al beginnen. En het is strijkend hier fietsen en ik mij er zelfs niet verzwaagje dat Marielle te let komt. Ah, Marielle, Hi. ben je er klaar voor? Helemaal. Mooi. Ik ga een heel Rijnpak mee, want het gaat misschien wel Rijn. Doe ik of net? Nee, lijkt uit. Nee, oké. Dus ik fiets aan misschien niet meer in de Rijnpak. Ja, Wel nice met fietsen met jou, hè? dat ben jij. Oké, gelukkig. Nou, welkom wat we op. Lik het op. Ik volg je dij. Oké. Dag, mem. Marielle, hoeveel moeten we nog? Nou, ongeveer 9 kilometer. Nog 9 kilometer. Ja. Dat is best wel een eind, elke dag. Ja. Hoe voelt het in het begin? Nou, het voelt best wel mij eigenlijk. Want ik ging meteen de eerste dag ik er wel zin in om naar squat te gaan. Wat goed. En fiets het altijd dan in een eentje of met mijn groepje? Nou, soms dan doe ik het wel in mijn eentje. En soms mijn groepje, want die gaan dan ook dezelfde kant uit. En die gaat echt naar Dokkum helemaal? Ja, sommigen naar Dokkum en sommigen naar Damwaard. Oh ja, oké. En als een soort huiswerk? Het valt wel mij eigenlijk. Ik ken het wel hoor. Hey, daar is Jente. En die zit krijg als Marielle in klas 1C op het Dokkinga College in Dokkum. En Jente die komt uit Jester Nightcheck. Dus die had ik al een mooi skot op een fiets zitten. En levensbeschouwing, wat we straks Ja, godsdienst, levensbeschouwing. nou, we straks een SO-uur. Hast het zo, hoe de eerst? Ja, Hast het goed leerd? ja, best wel. Oké. We zijn er. Ja. Best is de fietsdel. En we zijn iets te let, hè, Marielle? Ja. Toch het filmen in. Hoe erg is dat? Nou, met een geel briefje haal je. Met een briefje haal je? Ja. Oh jee. En krijgen we dan koffie? Nee, nog net. Oké. Maar eerst 2 briefjes haar. En wat was het nou voor vak? Godsdienst. Oké, eerst briefje haal je dus en dan Ja. gaan we dan naar godsdienst. Ja. En dan ben ik benijd of Jente nog op ons wacht, want we zijn natuurlijk te let. Ja. Ik zo... Jente? Ja? Hallo. Hoi. Wat fijn dat je op ons wachten hast. Hoi, Aliet. Welke is van die? Dus, zo. En stoppen ze die altijd in kleding? Ja, altijd mijn gamekleding. Gamekleding, ja precies. Ja, kom maar in. Hi. Goedemorgen, is het weer Safir? We zijn te let. En Ben zei wie je weet al laat binnen, dan Ja, dan ben ik het haasje. ja, gaan we straalwoorden. Ja. Nou Jente, Marielle Ja. en Hier. mevrouw Damstra. Ja. Nou, Dank u wel. mag gas, gauw aan Ja. elkaar daar. Oké. Ja. Oké. Ongeoorloofd. Ja. Heel goed. We zijn al bijna bezig met het SO'tje. Zaken die magister stonden. Mooi. De bel. Wim Hassaviers? Ja. Mooi, oké. Wim Hassavier. Ja, net als mij wel. Ja. Twee mooie t-shirtjes aan. Altijd hetzelfde. Ja, Als het even verder naar liet, dit verder praat met Marielle en Jente hoe de squallen dit in plak aan van de vertrouwde basissquallen. Nou ja, ik zie hier op met mijn leraren en, ja. En mijn vrienden die naar de school gaan. Het is wel jammer als die noorden vrienden dan mist. Want jere de Gus soms nog wel eens iets leuks doen met de meesters en juffen. Maar de derde op Laus College Kalm denk ik net. Op een Bennebreggen in de Pijn gaan ze in groep 7 en 8 echt praat en werken over afskiën. Maar zij in het liep wel echt definitief afskiën nemen. Van mensen of bisten die deerginnen. En dat is een heel dreig onderwerp. En ik is er heel verdrietig van worden. De les waard joen toch 2 juffrouws die een speciaal lesprogramma maken. En dat lesprogramma dat heet De Levensjas. De levensjas is echt een jas die het vertelt over het leven van in dit geval juf Riemke Dijkstra. De levensjas, nou ja, het woord levend zit erin.
En dat is een jas met alle verhalen uit mijn leven. Maar Je vriendke had Monopoly-jild in een van de boezen. die was ziek. Ze vertelt dat ze vroeger als ben altijd Monopoly spelen met haar neef. Die was. Maar haar neef werd heel slim ziek. Toen kwam er een dag dat dus met mij vertelde dat mijn neef niet meer leefde. Toen wie er stonden. Hij was zo slim ziek wist dat de dokters hem niet meer beter maken kon. Na het verhaal over haar neef vreeg het je vriendke onder ben als ze ik wel eens zoks maken had. Ik wie wel eens ziek geweest. Ja. En toen ik ziek werd, toen schilderde mijn beppe wat op de muren. En toen was ik eigenlijk best wel blij dat ik ziek werd, want toen kon ik één dagje maar alleen geweest. Ja. Maar even wat later, toen was ze overleden. Bobby maakt een herinneringskrant over haar beppe. Dat ze dit verhaal in beschreeuwt. Het ging een beetje raar, maar we zitten in de douche. En we hadden dus spaken. Iets aan mijn mem schreeuwen en mijn mem helemaal in paniek. En toen kwam dus hij bij ons. En die zei het dus toen op een rustige manier. En we moesten kalm worden. En het komt wel weer goed. En we hopen net dat ze dus echt overleden weer. Maar dat gebeurde dus wel. Wist nog hoe die toen viel is? Nou ja, heel verdrietig en goelen en paniekerig en hoe kan het nou? En heel nieuwsgierig wat weer er gebeurt. Nou ja, dat wil ik niet. Als het verdrietig was, dan is het goel en dan was het heel snel boos op Ian. En ja. En hoe viel dat? Ja, dat viel heel... Ja, net leuk. Het viel, ja. Oorse, dat is vals. Als vals, dan haast... Ja, dan haast pine en dat haast mijn verdriet. Dan viel het echt van binnen. Kun je eens vertellen, West wel eens verdrietig en West wist? Nou, toen had mijn heid en mem weer scheiden. En toen, ja, onze poes deurgaan. En ja, verder niks. Mooie herinneringen kunnen helpen met het verdriet om te gaan. Femke vindt het nog lastig om over haar verstoorne paken te praten. Maar ze had wel een hele mooie herinnering aan hem. Vroeger hier de rekkenboot en dan gingen we altijd met de boot gingen we met mijn paken, mijn beppe en mijn heid en mijn zus en hun hoen gingen we altijd met de boot. En dan gingen we in een weiland met de hoen rond uitletten. Toen werd ik nog heel iets. En dan kon ik gewoon hinderrijden op de hoen. En dan ging mijn paken, die zetten me er dan altijd op. En dan gooide mijn beppe het bootje heel veel voort. En dan ging ik een soort van hysterie op mijn hoen. Ja. Maar deze levensjasles wordt het toch een beetje makkelijker om over een moeilijk onderwerp als de deeën, verdriet en rouw te praten. Ja, praten over iemand die je kwijt bent is heel goed. En echt heel fijn. Check, show en on deck! Aha. Hoi. Hoi. Dus dit is de mediatheek? Ja. Hast je een paske? Ik heb wel een pas. Ja. Hoe was dat eerste jaar voor nou op de middelbare school? Hoe is die bevallen? Het is me wel leuk bevallen. Wie het oors als verwachten hiest? Jawel. Wat wie de oors? Nou, ik hier net echt trots dat ze de lessen zongen en zo. Want wat is de oors toch dan? Dat lessen langer wil je zongen of? Ja, kwatter. Oh, oké. Ja. Oké. Maar is er eigenlijk iets wat eigenlijk gewoon heel stom is onder middelbare scholen en wat ben van de basisscholen wil weten matten? Dat wiskunde, dat is heel saai. Dit is al je informatie uit boeken. Maar als je nou informatie nodig hebt over de scholen, leshoeren of zo, we hellen dat aan wij. Nou, dan zullen we op een site van Dokkinga. Elke leerling had een eigen nummer en daarmee kan je inloggen. Ja. Wat betekent het dan? Bijvoorbeeld BV, wat is dit? Dat is... Boeken vergeten. Ja. Jente en HV. Huiswerk vergeten. Ik vind het echt schokkende informatie.
Je hebt als klos, en dat is echt iets wat op de basisscholen zelfs niet zo is, een mentor. Ja. Wat betekent dat precies, een mentor? Wat is dat? Nou, een mentor die helpt je met problemen. En als bijvoorbeeld pest bent of zo, kan je bij een mentor lezen. En wat van deze site broek ze nou zelf het meest? Dan zie ik in de agenda bij magister. Wat denk ik om huis ik vind. En je sjoest eigenlijk elke dag op. Ja. En dan komt u te Westerijn. Ja. Die had natuurlijk vrienden en vriendinnen van de basisscholen. En dan is naar een compleet orenschwallen. Ja. Op moorplak. Hoe gaat dat dan? Lekker is vrienden kwiet of bjouden die gewoon? Krijg je je erbij? Nou, mijn vrienden die blowen gewoon. Maar ik zie ze net meer heel vaak. Soms kom ik zitten zin op de fiets. En dan praat ik wel eens met ze alles. En had ze een soort nije vrienden maken hier? Ja, de allemaal jongens zitten klaar. Oh, mooi. Nou, gelukkig. Had ik wel eens een beetje heimwee naar de basisscholen als je op waarom sjost? Soms wel. We gaan nu nog een korte. Jente, Marianne, dankjewel dat ik een dag mij mocht trainen, Marianne. En dankjewel, klasse IEC. Goed, heel leuk. Dag, hè? Doeg! Jente en Marielle, nou, die rennen hier om of ze nooit oorsdien ha. Ik ga jongen hoe thuis als ze zich vielen op deze squallen. En ik wil graag in alle 8e groepers van nou sissen dat ik je een heel soort succes en plezier wensje in het eerste jaar op een nieuwe squallen en een heel bijzonder oorskiet wensje. Geniet er maar van, want die tijd op de basissquallen die komt echt nooit meer weer om. Doeg! Wat best het toch wees al hè? Waar is mijn fiets? Als alle tijd te ziek je al liet. Goeie vakantie. Hou nou! Dit is een Afrikaanse oehoe. We hadden even een train met hem, want dat is wel belangrijk. We jouw vogelshows met hem. We nemen dat de vogelvlucht. Dan ik heb op deze manier zin in wat deze beesten doen in de natuur. Dus hoe ze hun prooidieren vangen. Je zeggen krijgt dat er heel leeg hoe het veld heen vliegt. Nou, dat het een natuurlijke gedrag is voor hem. In de natuur dan zie ik het natuurlijk veldmoeskes. Dus het is wel belangrijk als het zo leeg mogelijk hoe de vliegen in de gist. En het enige wat ze moesten doen is klauwtjes uitsteken, moesgriepen en shit met voortkomst. Nou, je hebt het al. De naam oehoe, dat spreekt ik al van zich. Die maakt het gloed nou al even, dus het is echt oehoe wat het doet. Dus dat is het gloed. Je hebt zo'n denken dat die bloemkes bovenop zijn kap de eeren binnen. Maar dat ben het net. Het zijn gewoon bloemkes. Die nemen ze wel eerploemkes, maar het zijn gewoon veren die er echt op staan. Op die manier kunnen ze communiceren onderling. Dan laten ze dus weten hoe ze zich vielen. Je had er nou mooi recht doorheen staan, dus als op zich een goed teken, dan voelt het zich prima. Maar wanneer er die bloemkes plat op zijn kap lijkt, dan mag je eigenlijk een stap achteruit. Want dan kent wij dat er wel een beetje agressief is, dat het omvalt. Nou, de eren van de oele zit gewoon aan de zijkant van de kap. Dat zijn twee gatjes. Die kan je een beetje zien, kan ik goed zeggen. Maar wie heeft gewoon eren aan de zijkant van onze hollen. Alleen hier had ze een beetje op een aparte manier zitten. Hij had één eer heug en het andere eer zit leeg. Op die manier kan er alles in de gaten houden wat om hem heen gebeurt. Dus ik het eer wat heug zit, houdt er zijn vijanden in de gaten, dus de grotere roofvogels. En het eer wat leeg zit, houdt er in de gaten wat er op de grond gebeurt. Dus de knaagbeesten, zeg maar, zijn eigenlijk zijn prooidieren. Basisschool Trianova in Ljouwert is een vreedzame squallenwedden. Op deze squallen worden ruzies opgelost door een mediator. En de mediator is gewoon een leerling uit groep 7 of 8 die leert had om pratend met de ruziemakers een oplossing te vinden voor het probleem. De squallen gaat vreed een officieel certificaat krijgen. Ik ben Clara. Ik hield de kraan en dan ging ik hem dichtdraaien naar verticaal.
Ik ga naar zeevaartschool in Harlingen. Ik moet dan als een 10 kilometer fietsen naar Boetenpost. En dat is best wel een eind. Maar mijn vrienden dan best trek heel snel, want dan praat heel vol en dan is het leuk. Ik sliep daar dan de hele week van maandag tot en met fruit. Ja, je gaat achter je zitten en ik ben wel totaal wat nice, wat grutters. Ik ben nog wel verder van huis, maar ja, dat went vanzelf. Zet hem op, Allegje. Maak je er een super puik afschiet van en keep je de puikste en de leukste tas van de hele squallen. En het hoeft absoluut net het juiste te wezen. Maak je er wel even een foto van en zet die op onze Hives-pagina. check.hives.nl. En bist u trouwens ik al een van die 1460 Hives-vrienden? Nee, we zijn een heel gauw vriend van u, want na de vakantie met we de 1500 vrienden zitten. Dit weer al even deze keer. Na de vakantie check ik in bij. Dus, houdo! Woehoe! Vakantie! Ja! Woehoe! Hey, daar gaan we jongens. Zijn we er klaar voor? Oké. Oh, donders. Informatie die op die verpakking staat. Hey doe! In de vakantie gridgroep Graat. Zo is hij, niet anders. En nu gaan we hem opnemen. Kom op Jan, actie in de taxi. Actione in de taxione. Hé, maar kijk, dit is jammer. Wat leuk. Dat is leuk hè zo.